Omroep Friesland. Ja, Nou, goeiemiddag. nou, wij zijn van Omroep Friesland, zou je wel zeggen. Ik zie het wel te staan. En nou, de vraag is altijd, wat hing het bij jou boven de bank? Boven de bank. Nou, ik zou zeggen, kom er een binnen. Oh, Kan je leuk. zien? Oké. Nou, maar wat hing het er boven de bank? Ja, Nou, wat hing het je boven de bank? dat binnen 3 foto's die binnen maken in Sibrandisch Vogeltjepark in Ries. En dat is mijn zoon, dat is Hendrik Jellier en dat is bij je Aaltje. En daar hing ze zo'n schip. En dat ging omheen. En dan roet ze er van naar beneden. Maar dan kijk je, moest je keer ze dan omheen. En dan ging ze naar beneden. En ja, daar heb ik het te goed no? Prachtig. Jo had de foto's maken. Ja. Maar dat was zo'n bootje, dat waarom heen glutsen en dan liet dat los en dan roetste dat naar beneden. Nou, dat waren hele mooie foto's. Eerst vond je dat prachtig en dan is het En wat vond je ook van de attractie? Ja, nee, ik ben er net in geweest. Nee, dat is van bijen, hè. En Jo, wie ontwerp krek of... Ja, ik ben aan het werken, ik heb een eigen onderneming, ik lever hier wat snacks en vlees aan de horeca. En ik ben Jood, mijn klanten weer ontbellen om ik weer wat auto's vergaren kan en dan wordt dat morgen met de vrachtwagen weer rondbezorgen. Nou, morgen rijd ik in de Zuidwesthoek. Dus dat komt ook wel even van elkaar. Ik doe het al 27 jaar, dat ja. De snackjes. Ja. Wat is nou jouw favoriete snack? Nou, ik ben veroordeeld verneemd in Friesland, Grijns en Drenthe om in hinnewappers. Ik ken nog wel even het plakkaat heb je net, maar dat binnen strookjes filet en hek een eigen naam jong, daar hebben hinnewappers van maken en ik maakte mijn eigen plakkaten, dat hing het in de cafetaria. Dus dat is hartstikke mooi. De hinnenwapper. Hinnewappers, ja.